Ja, lezen is wat wij b-boys graag doen. Ik lees meer dan jij ooit raden kon. Oh, Kees! Kees! De letters zijn weg! Het is de lettervreter! Wat? Kijk nou uit, wie kan die lettertjes vreten? Vreet één woord, heb ik gehoord, liefst uit een boek. Nog nooit een man in de stad zo'n lettervreter gehad. Die eet gewoon weg dus al die fantasie. Kijk nou uit, wie kan die lettertjes vreten? Wij zijn bang, maar niet heel lang, wij gaan op pad. Nog nooit het men in de stad de super b-boys gehad. Wie gaan er dan toch op pad? Zijn de b-boys. Zijn de b-boys. Kijk deze plek vol boeken, laat me lekker toe. Als ik ontspan, dan geef je mij de kans om te doen wat ik graag doe. Ik verslind veel boeken en ik slurp ze graag wat leeg. Ik eet woord voor woord een lettertje. Staat hier ook een boek vol fantasie? Het maakt mijn dromen werkelijkheid. Ik heb honger, oh zo'n honger in een boek vol avontuur. Ik heb kastenwol in deze buur. Nee, ja, succes. Het is genoeg, je bam, ik pak jou. Een boek geslagen voor je kop. Is wat ik doe, het is goed, ik pak jou. Je had niet eens eens door dat ik wat deed. Oh help nou, oh help nou. Oh help nou. Natuurlijk, ik ben Kees en... Ja, en ik ben Joran en vandaag is een hele bijzondere dag. Ja, want het is de première van onze eigen theaterleestekst. Ja, vet hè? Ja, er is speciaal voor ons theaterleestekst geschreven. Ja. Namelijk de b-boys en de lettervreter. Ja, heel vet. En we gaan hem dus vandaag voor de allereerste keer lezen. Ja, wat?
Lezen? Kees, we gingen toch opvoeren? Nou, opvoeren. Het is theater lezen. Ja, eerst gaan we oefenen en dan gaan we samen lezen. Ja, ik weet het. Theater lezen hoor je niet te spelen. Maar Kees, het is wel de première van onze theaterleestekst. Ja, ik weet het, maar... Nee, het is theater lezen, dus we gaan hem gewoon lezen. Nou, de rollen verdelen. Nou, dan ben ik Kees. Nee, ik wil Kees zijn. Ja, maar ja, Kees, jij bent altijd Kees. Ja, maar ik ben Kees. Ja, maar nee, ik ben Kees. Jij mag Joran spelen, vet hè? Ja. Oké. Wijs! Oh, welkom bij de Piepers. Ik ben Kees. Stop. Zo doet Joran. Nee, jij kan veel beter, Kees. Laten we maar beginnen. Nou. Oh, nee, maar we hebben eigenlijk ook nog iemand nodig die de lettervreten speelt. Wacht erop, daar heb ik iets op. Wow, vet Joran. Vet hè, ja. Ja. Nou, hey, als jij nou daar gaat staan. Hier? Ja, dan kunnen we beginnen. Oké. Hé, hey, nee, wat is dit? Stil nou Joran, ik zit net zo lekker te lezen. Ja, maar Kees, kijk dan. Oh, Kees, daar moet nog even een lichtje op. Nee, dat staat er niet Joran. Ja, dat weet ik, maar daar moet nog even een lichtje op. Oh ja, dit is echt veel beter. Ja, super, ja. Ik weet het niet, als we nou meenemen met de Pippin, dan voor de boekenkast, dan hebben we ook meteen een mooi decor. Oh ja, dat is een vet goed idee. Als we dan een spannend muziekje eronder zetten. Oh, maar dan kunnen we ook alles zingen. Oh ja, alles zingen. Pippin's the musical! Oh vet, ja, dit kan zo mooi. Nee, stop. Nee, ja, maar laat ons weer meeslepen, Joran. Oh ja, we zouden gaan theater lezen. Ja, precies, ja, maar daar hebben we dus nu helemaal geen tijd meer voor. Oh. Oh, maar wacht, zij kunnen natuurlijk wel onze theaterleestekst gaan lezen. Ja, oh, wat een goed idee. Ja, maar niet gaan zingen, hè? Gewoon, ja. Gewoon lezen. Ja, gewoon gaan lezen en het zou super tof zijn als je daar dan een filmpje van maakt en die plaatst met hashtag Piepers in de klas. Ja, hashtag Piepers in de klas, ja. Kees. Musical. Ja, hey, maar als we echt goed oefenen, dan kunnen we misschien wel in een echt theater te gaan. Ja, vet, dan hebben we decors nodig en vet kostuums en dan... Nee, dan doen we het weer. Oh ja. Nee, theater lezen. We zouden theater gaan. Ja.